Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 5 oktober. Een 82-jarige vrouw is afgelopen nacht slachtoffer geworden van een overval in haar woning in Sint-Annaland. De vrouw schrok rond 1:30 wakker toen een man met een steen het raam van de balkondeur insloeg. De inbreker eiste de sieraden op die de vrouw om had. Toen zij aangaf dat de trouwring van haar overleden man aan haar ketting hing, gaf de man dat sieraad terug en bood zijn excuses aan. Hij nam wel andere sieraden mee. De politie heeft nog niemand aangehouden. De meeste Zeeuwse gemeenten weten niet precies hoeveel arbeidsmigranten er op dit moment binnen hun gemeentegrenzen zijn en ook niet waar ze exact wonen. Dat blijkt uit een gezamenlijk onderzoek van de regionale omroepen. We schatten zo rond de 3000. Hoe komt het dat u het niet precies weet? Arbeidsmigranten of internationale werknemers, zoals we meestal zeggen, moeten zich verplicht inschrijven in het BRP, basisregistratie voor personen, als ze hier langer dan 4 maanden verblijven. Als je korter verblijft, hoeven ze dat niet te doen. Het beeld wordt bevestigd door adviesbureau Compane uit Arnhem, dat in heel Nederland onderzoek doet naar de huisvesting van arbeidsmigranten. Ze weten vaak wel hoeveel mensen formeel aanwezig zijn in de gemeente, maar er is ook een heel groot deel wat niet in beeld is. En daar hebben gemeenten dus ook geen zicht op. Die vaagheid over de omstandigheden van arbeidsmigranten kan leiden tot allerlei vormen van misbruik. Uitbuiting van mensen, ongezonde werksituaties, ziekte, afdanken van mensen als ze niet meer productief zijn. Dus eigenlijk is dat op allerlei manieren een ongewenste situatie. Gebeuren dat soort dingen in Vlissingen voor zover u weet? Nou, voor zover we weten niet. Kijk, en ook daar heb je niet het exacte aantal voor nodig. We doen wel regelmatig controles in huizen waar arbeidsmigranten wonen, om te kijken of de huisvesting in orde is. Dat vinden we heel belangrijk. In een verzorgingshuis aan de Herengracht in Middelburg heeft vannacht brand gewoed. De brand ontstond in een droger in de kelder van het gebouw. De brandweer had de brand snel onder controle, maar er hing wel veel rook in het pand. Vanwege de rookontwikkeling werd het verzorgingshuis deels ontruimd. Inmiddels zijn alle bewoners weer terug in hun appartement. Sporten is gezond, maar is het lopen van een marathon onder zware omstandigheden dat ook? Want wat doet dat met de conditie van je hart? Onderzoekers van het Radboud UMC hebben daar dit weekend onderzoek naar gedaan. Een tevoren geselecteerde groep deelnemers is voor, tijdens en na het lopen van de kustmarathon gevolgd. Sporten is ook gezond, maar momenteel weten we nog niet hoe zware fysieke inspanning, zoals bijvoorbeeld langdurige marathontrainingen, het hart beïnvloedt. Voor het onderzoek is bewust gekozen voor de kustmarathon, omdat het de zwaarste marathon van het land is. De extreme omstandigheden van dit weekend kwamen de onderzoekers wel goed uit. Dat is misschien voor de lopers wat minder prettig, maar voor ons eigenlijk des te mooier voor het onderzoek. Ja. Ja, dat is gewoon interessant en mijn hartslag zit altijd aan de hoge kant, dus ik denk dat is wel interessant voor mij persoonlijk. Ben je daarmee bezig als je aan het lopen bent, met je hart? Nee, ik loop vooral op gevoel eigenlijk. Gewoon kijken hoe het per dag gaat, meestal. Ik denk dat het zo'n 4 tot 6 maanden duurt voordat wij alle resultaten hebben geanalyseerd. En dan hopen wij dit ook te delen natuurlijk met alle deelnemers. Alle duursporters zijn dan zeer geïnteresseerd waarschijnlijk? Ja, dat denk ik zeker. Tenminste, dat hoop ik, ja. Gisteren was het aan de hardlopers, vandaag waren de wandelaars aan de beurt. Ondanks de stevige wind en het wisselvallige weer zijn er vanmorgen bijna 4600 wandelaars gestart. 3, 2, 1... Na een stuk Schouwen-Duiveland ging het over de kering. De wind had daar vrij spel, maar de wandelaars liepen dapper door. Ja, gaat lekker. Beetje winderig, maar dat is het best te doen. Op de stranden werden de lopers gezandstraald. Bivakmutsen, sjaals en zonnebrillen brachten daar soms uitkomst. Onder de deelnemers de gekste uitdossingen. Het weer is optimaal voor haaien, dus kan niet beter. We zijn nu de smurfen, ja. Het weer zorgde misschien voor wat minder toeschouwers, maar sfeer was er genoeg. En na ruim 42 kilometer kwam Zoutelanden dan toch dichterbij. Medaille ophalen, warm worden en uitrusten. Vandaag stond er weer een vrij krachtige tot lokaal aan de kust stormachtige wind. En dat zorgde in combinatie met buien voor een pittige wandelmarathon vandaag.
Vanavond en vannacht neemt de wind verder af naar zo'n 5 Beaufort. Het is overwegend bewolkt en het koelt af naar een graad of 14 aan de kust tot zo'n 11 graden landinwaarts. In het oosten is er ook nog kans op een bui. Morgen is het ook overwegend bewolkt met af en toe een knipoog van de zon en in de ochtend in het oosten nog steeds kans op die regenbui. Het wordt 15 tot 16 graden en er staat een matige westenwind. In de avond trekt er een warmtefront over en dat zorgt ervoor dat de temperaturen pas in de nacht gaan afnemen. Dan de vooruitzichten. Dinsdag is het overwegend bewolkt en wordt het een graad of 18 met een matige zuidwestenwind. Woensdag valt er van tijd tot tijd ook wat lichte buiige regen en op donderdag lijkt er iets meer ruimte voor de zon te zijn en is het droog. De temperatuur die blijft dan steken rond de 16 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Goed om te weten, de aftermovie van de wandelmarathon van vandaag vind je in de loop van de avond op ons YouTube-kanaal. Fijne avond.